Dat beweegt helemaal niet. Dat beweegt wel. Geef even voor die bus. Iedere week nemen onze groencoaches een andere straat in Gelderland onder handen. Samen met de bewoners veranderen ze versteende tuinen in groene oases. We gaan weer vergroenen. We gaan duiven vergroenen. We zijn in de Jongkindstraat en we hebben ze weer bij ons. Onze groencoaches Damien en Jan Julius. Ik heb twee vakken gemaakt. Kop of munt? Doe maar kop. Het is kop, jij mag kiezen. Deze twee hier op de hoek of de rest van de straat? Ik neem deze twee wel. Ja, nou, Jan Julius, dan is de rest van de straat voor jou. Ik pak iedereen. Damien kiest dus voor de 7 kuub grindscheppen op de hoek bij Jeroen en stenen en onkruid eruit halen in de tuinen naast van Sion. Voor team Jan Julius wordt het stenen sjouwen bij Edwin, Marissa en aan de overkant bij Peggy. We gaan beginnen. Hey. Het is ook deze keer weer een wedstrijd. Wie van de groencoaches gaat het meeste steen verwijderen en gaat dus het meeste water weer kunnen laten verdwijnen in de grond? Jan Julius en Damien, jullie hebben je teams samengesteld, hè? Ja. Zeker. Vandaag heb ik Lars en Twan mee. Groencoach? Ja? Daar doe je het mee? Ja? Ja, dat wordt een hoop. Ja, je zit met twee tuinen aan elkaar geschakeld, dus het kan. Jan Julius, wie Ik heb voor Julian en Kimi bij vandaag. Dus dat wordt even buffelen, maar dat komt goed. Ja? Ga je gang. Kruiwagens genoeg nodig ook om hier op de hoek een heleboel grind te verwijderen uit de tuin van Jeroen. Ja, jij hebt dit huis gekocht, hè? Klopt. Anderhalf, twee jaar geleden. Klopt. Ja. En toen lag het er zo bij? Ja, en het stond er altijd op mijn to-do-list, zeg maar. Ja. Dus ik ben heel blij dat jullie er zijn. Juist, het komt goed uit. Ja, absoluut. Was je zelf al een beetje begonnen? Ja, ik heb daar een beukenhaar aangeplant. En ik was bezig met eigenlijk het door te roeren. Maar toen kwamen jullie. Nou ja, dat komt goed uit. Nou, daar zijn we ook voor. Ja. Dat betekent wel dat jij van de stenen af wil. Ja, dus. Heel graag. Ja? Heel graag. Ben je meer van het groen dan? Ja, nee, zeker. En ik weet dat het tegenwoordig een hot topic is. Maar ja. Ik word er echt gelukkig van, een beetje groen. Ja, merken dat ook in de straat? Hebben jullie het erover? Van, nou, jij hebt veel stenen, ik heb veel groen. Nou, door het programma is het wel veel meer gaan leven. Ja. Echt bij iedereen. De tuin van Damien is dit. Yes. Ja, je hebt hem eerlijk gekozen met de tos. Zeker. Wat ga je dan doen? Ja, alle grind eruit scheppen. Ja. Goed antwoord. Ja. Ja, en dan een mooie gras in. En dan een hele hoop plantjes erbij in. En dan is dit van grijze zooi naar groen paradijsje. Juist. En dat gaat lukken in één dag? Ja, dan moeten de jongens aardig doorwerken. Maar dan... nee, we gaan ons best doen en dan komt dat goed. We hebben Damien als groencoach, maar ook Jan Julius als groencoach. Jij hebt drie tuinen te veranderen. Nou, dit is een soort zee van steen, hè? Golf ooit. Ja, daarom. Er komt door die taxodiums, die wortels die zijn hier opgekomen en de klinks die zijn alle kanten op gegaan. Dus we willen nu een mooi pad gewoon gaan herleggen dat het wel weer gewoon recht ligt, want dat is natuurlijk ook gewoon fijner. En we gaan mooie plantenbakken maken die er wel mooi uitzien, want ja, dit ziet er niet uit. Oh, nou Peggy, kom eens. Het zal maar even gezegd worden, hè. Dit zit er niet mooi uit. Nee, dit is Peggy namelijk. Ja. Zij heeft de tuin gemaakt, zoals die nou is. Nou nee, ik heb hem niet gemaakt. Okay. Nee, ik heb hem zo gekocht en geaccepteerd. Ja. Ja. Daarom zeg ik het ook hoor, anders Oké. Kunt u wel mee eens zijn dat dit een tuin is die verbetering kan hebben? Jazeker. Ja. Ja, zeker. Stond dat al op jouw lijstje? Ja, stond zeker op het lijstje. Ik had al een mooie PowerPoint gemaakt van hoe ik het zou willen, maar we hebben er nooit wat
meegedaan eigenlijk. Dus, ja, vaak is het maken van die PowerPoint veel leuker dan het en makkelijker. Ja, en makkelijker, ja. En dan ziet het er heel leuk uit. Maar, ja. Jullie hebben al gepraat? Of, ja. Oké. Ja, daar word ik heel blij van. Nu al, hè? Ja, nu al. Ja, zin om mee te doen ook. Ja, ja. Dat is mooi. Ja. Ja, we gaan gewoon even alles eraf halen, want we willen het helemaal gaan herleggen dat het weer gewoon recht ligt. Want die taxodiums die hebben te veel ellende al veroorzaakt. En dan hoop ik gewoon dat het zo goed mogelijk recht terug komt te liggen. Bakken erbij. Bakken die leg ik dan nog wel uit. Als we het eenmaal leeg hebben, dan gaan we het dan uitzetten. En dan kunnen we eraan mee gaan beginnen. Moeten die dingen gewoon hergebruiken? Nee, dit gaat gewoon allemaal weg. Ja, Julius heeft 1 tuin aan de overkant en 2 tuinen aan deze kant. 12. En 10. Ja. Maak je er 1 project van of ga je toch? Nee, ja, ik moet uiteindelijk met Demi moet ik daar gaan samenwerken omdat dat bij elkaar gaat. Ja, dat gaat gewoon samen. Maar hier willen we wel een beetje dezelfde vormen gaan aanhouden met de bakken. Als we die gaan verzetten, daar de tegels gaan we die eruit halen. En hier gaan we de bak tot aan dat ongeveer aansluit met elkaar. Ja, ja. Dus en dan willen we dus extra veel groen erin. En, Dat vindt de buurman ook oké. Okay. Jij hebt met die buurvrouw. Ja, vorig jaar de tuin aangepakt als waren. Dus ik ga er wel even over na moeten denken. Ja, want jullie hebben dit eigenlijk als een soort spiegeltuin neergelegd. Ja, we hebben gewoon gezamenlijk, zeg maar, in geel hebben de boel laten opknappen. Ja. Dat heeft ook aardig geld gekost. Maar kost dat, Julius, een tuin een beetje verstenen? Ja, het is uiteindelijk duurder dan vergroenen, want vergroenen is gewoon een kwestie van planten erin en je hoeft er niks meer aan te doen, maar verstenen dan, je bent gewoon een vaste prijs kwijt en die prijzen zijn de laatste tijd flink omhoog gegaan. En om dat dan allemaal te laten leggen en zo, ja, dat kost wel wat. Een plant kun je bij wijze van spreken gewoon zelf kopen bij een winkel en dan erin zetten. En klaar, toch? Ja. En zo nog goed voor de biodiversiteit, het verkoelt alles. Dus. Hier staat iets heel moois, dus bloesem. Daar denk jij anders over? Nee, ik ben op slag. We gaan hem behouden. Ja, want je wilde hem wegdoen, hè? In eerste instantie wel, ja. Waarom? Te veel? Ja, ik weet eigenlijk niet. Hij heeft mooi in de bloei gestaan, maar nu ziet hij er niet zo mooi uit, vind ik. De bloei is altijd voor korte duur, maar als hij in de bloei staat, is wel mooi. Ja. Ja. Het is net een mensenleven, hè? Die zijn ook voor korte duur. Ja, het is vandaag de dag van de tuinfilosofie. Ja, dat moet je wel aan denken. Dus je moet een stuk wijsheid meenemen ook. Op de dag van de tuinfilosofie kan Ben van Ooyen natuurlijk niet ontbreken. Hij bouwde meer dan 200 voorbeeldtuinen om iedereen te inspireren naar meer tuingeluk. Dicht bij je huis kun je de plaats creëren waar je heel comfortabel kunt verblijven. Waar het groen is, waar je het groen kunt raken, waar je de bomen ziet, waar planten bloeien, waar het groen je omarmt. Dat is een hele fijne plek om te zijn. En iedereen zou dat in eigen omgeving kunnen maken. Jouw tuingeluk, jouw goede gevoel in de tuin, wordt voor een heel groot deel ook bepaald door de privacy die je geniet in jouw tuin. En dat zijn dingen als geluidsoverlast. Dus probeer ervoor te zorgen dat jouw terras niet op exact dezelfde wijze voor de openslaande tuindeuren ligt als bij de buren. Kijk eens of daar je wat kunt verleggen. Maar het wordt ook bepaald door inkijk vanuit de buitenkant. Maar omgekeerd ook dat je vanuit je eigen tuin storende elementen aan de achterkant kunt wegmoffelen. Nou, dat kan door leibomen. De rijdende rechter heeft dit een hager pootjes genoemd. Want je moet hem elk jaar wel een beetje knippen. Met een haag eronder kun je zomaar een wand van 4 tot 5 meter hoog aan het oog omtrekken. Let wel even op welke soort je dan kiest. Want zo noemen wij dat, de ene boom maakt meer lawaai als de andere. Met andere woorden, daar moet je meer aan knippen als aan de andere boom. Dit is een peer, een beetje grijsachtige tint. Houdt zich erg in, groeit niet heel hard, maar voldoet wel in die privacy. Ik zou sowieso altijd nooit kiezen voor een schutting of voor een muur als er ook een mogelijkheid is voor een haar. Want hoe groener jouw tuin, hoe beter het gevoel. Iedere week zal Ben van Ooyen in de Groenstestraat een tuintip geven.
spannend moment weer. Wacht even, Sipke. Wacht even. De planten zijn er weer. Wat heeft hij vandaag bij? Ik kan bij niet wachten. Nee, kom maar. Kan hij open? Ja, okay. Doe maar. Kijk eens aan. Allemaal groen. Ja. Allemaal groen. Ja. Wat zien we? Groen moet je doen. Ja. We zien de plantjes al iets groter dan de vorige keer. Het wordt wat warmer weer. En geleidelijk aan het seizoen gaat er steeds meer kleur op komen. Maar ik heb heel veel verschillende soorten bij me die ook weer van het vroege voorjaar tot middenzomer tot in het najaar gaan bloeien. Juist. En ook in het najaar in de winter nog steeds kunnen blijven staan en ook nog beeld geven in de winter. Zodat je niet in de winter kaal tuin hebt, maar gewoon het hele jaar door iets moois hebt. Eén van onze deelnemers, Peggy, die had al een hele PowerPoint. Daar heb je ook even naar gekeken. Hè? Ik heb er heel goed naar gekeken. Ik vond het zo gaaf dat ze zo enthousiast was. Zullen we ze een kratje gaan brengen? Dus ik heb speciaal voor alle, zoveel mogelijk planten van haar wensenlijstje meegenomen. Kijk, en ik heb iets heel moois bij me voor haar. Ga ik er even uittillen. Zo. Ja, even pauze, Peggy. Lekker, hè? Lekker, hè? Even praten. Want je gaat stenen eruit halen. Alles gaat er zo ongeveer uit. Ja. En we hebben al een stukje nieuwe planten bij ons. Aan de hand van jouw PowerPoint. Sipke heeft het bekeken en die dacht van, nou, dit moet zij hebben. Hallo. Ja, hallo. Ja, ik vond het zo enthousiast dat jij gewoon zo'n gaaf wensenlijstje had. Dus ik heb mijn best gedaan om zoveel mogelijk jouw wensenlijstje te volgen. Met alle soorten die wij konden hebben. Nou, fantastisch. En ik wou je één plant persoonlijk laten uitleggen. Dus jouw keuze en dat is de vinkel. Deze. Ja. Oh, lekker, ja. Heerlijk. Ja. Maar het bijzondere van dit plantje is, ik heb hem dus 2 jaar geleden ook in mijn eigen tuin geplant. Om daar de grootste vinkel die we in Nederland hebben mee de tuin in te lokken. De koningin de page. Die legt namelijk specifiek zijn eitjes op deze plant. Kijk. Dus met een beetje mazzel kun je gewoon de grootste vinkel van Nederland in jouw eigen tuin lokken. Dat zou mooi zijn. Leuk. Gaaf. En er zitten heel veel mooie planten in jouw wensenlijstjes. Ja. Je hebt er best wel bewust voor gekozen om ook in jouw PowerPoint planten te zetten die, ja, die ook een functie hebben zijn. En prettig zijn en ook echt wel wat dieren aantrekken. Ja, zeker. Ja, ja. Dit is een beetje wat die ik doe. Grassen vind ik heel mooi. De Echinacea heb ik daarbij in bedacht. Rozen. Uiteindelijk hebben we de rozen uitgehaald, maar dat waren wat kleinere. Ene kant vind ik een strakke vormgeving heel mooi, maar zeker ook met natuurlijke wilde bloemen. Maar dat betekent wel dat je erg bezig bent met tuin en groen en alles wat erbij hoort. Ja, ja. Van kinds af aan al? Nee, niet specifiek van kinds af aan. Nee, wanneer is dat gekomen? Meer door wandelen en reizen eigenlijk, wat je om je heen ziet. En daarmee zaken weten waarderen die je ziet. Maar daarnaast ook met orkestopleiding, dat je veel leert over planten en geneeskunde. Dus daar is een beetje de interesse door gekomen. Jij wil ergens die zand kwijt. Het ligt overal in de weg. Dat is waar. Ja, of we leggen die tegels eruit en leggen het er dan zelf neer. Wij zijn nu druk. Zeg maar, ik weet niet of je het gezien hebt. Kijk hoe ver jullie al zijn. Ja, pak een schop, helpt dan. Je hebt dit gekozen, hè? Ja. Trek je daar even een paar tegels uit. Ja, maar dat doe ik wel vooraan, dat het dat gewoon enigszins overeind blijft. Maak ik een hoop van en dan kunnen we vanaf daar verder. Ja. Uurtjes bezig en dat betekent dat we toch eens even naar ons scorebord gaan kijken. Het is een echt groenste straatscorebord. We hebben hier de kolommen voor het water, wat meer afgevoerd kan worden omdat wij steen en grind hebben verwijderd. De vlinders, dat is de blijheidsmeter voor alle insecten. En we hebben ook nog de blije mens, want hoe groener, hoe blijer je wordt. Echt waar. Ik heb een beetje rondgewandeld en dan zien we eigenlijk dat Damien wel lekker bezig is. Maar eigenlijk nog maar heel weinig heeft afgevoerd. Voor de moeite, eventjes. Maar dat komt goed. Jan Julius heeft één tuin al helemaal leeggetrokken en dat gaat echt al heel erg rap. Dat zijn al 16 vierkante meters.
Het is een wedstrijd die iemand wint, maar vooral de straat hier is de grote winnaar. Want we gaan heel veel vierkante meters grind en tegels weer verwijderen met mooie planten daarvoor terug. En die geranium die u net zei, die kan ook blijven staan. En dan ja, even kijken hoeveel leven er nog in de hortensia zit. Ja. Want er staat er ook eentje in het midden en die ziet er wel aardig overleden uit. Ja. En dan de rest, dat gaat er gewoon allemaal uit. Nee, dat is helemaal goed. Top. Ja. Ga ik even de handschoenen pakken en dan... Yes, helemaal goed. Ga ik het beginnen. Kijk eens. Zo, oh, helemaal nou, uit Brabant. Hè? Hey. Voor de innerlijke mens. Kom eens even, want dit was een bonus vandaag. Jouw vriend komt uit Brabant. Ja, dat klopt. Om zich hier leeg te werken vandaag. Ja, en die zei al meteen van, ik neem voor iedereen worstenbroodjes mee. Kijk, en Jan Julius is ook Brabo, ja. Dus die ja, ik staat beloofd, er ook op. Dus, hij ook me eraan. Eten. Oh, wel lekker. Ja, ik wou nog zeggen, dit is een beetje gezicht. Ja, doe je, kijk, de eerste. Ga maar de eerste worstenbroodje. Dat is de Brabantse trots dit. Dankjewel. Hartstikke, we genieten van. Dankjewel. Het zijn echte worstenbroodjes. Dit zijn worstenbroodjes. Ja, zeker. Geen sausijsjes. Echte worstenbroodjes. Ja. Heb je er helemaal eentje gegeven? Dankjewel. Ah, dat geeft niks. Op zo'n dag maakt het niet uit. Dan mag. Dankjewel. Brabantse worstenbroodjes. Lekker hoor. Ja, ga ik ook. Dankjewel. Dat, zeg maar, als je hier een pad tussen houdt, ja, dan krijg je echt het gevoel van de vakken. Mm-hmm. En anders is het weer gewoon een bak aan deze kant en een bak aan die kant. Waren jullie zelf al bezig om die tuin wat groener te maken? Of was het een plan zo van, komt wel een keer, we willen het wel, maar ja. Komt wel een keer. Ja. Netflix ook lekker. Een gedachte wel mee bezig, maar jij moet de tijd een beetje verdelen ook, hè? Ja, nee, daarom op de helft. Ja, het grootste werk is al... Denk het wel, het zwaarste werk. Het zwaarste werk, ja. Lekker een broodje allemaal hoor. Eten. En nog steeds zelf. Pauze. Kennen jullie elkaar? Want je woont in dezelfde straat, maar... Van Hooi. Ja, Van Hooi en fijn weekend en... Ja. Ja, de ene keer hebben ze de auto's aan deze kant. Of nee. Uit de hand lopen de ruzies, dat leer ik ook kennen. Ook niet eigenlijk, nee. Nee, het is gewoon een heel rustig wijkje. Ja. Ja, ja, maar zo'n dag is daar wel leuk voor, hè? Ja. Dan leer je elkaar beter kennen. En dan maken ze een praatje in plaats van alleen een handje opsteken, hè? Ja. Prachtige ton. En die is geschonken door de woningstichting hier om gewoon een beetje water op te kunnen vangen. En als je ruikt... Nou, ruik ik wijn, Dani. Wat denk jij? Hier? Ja, die is nog vrij recent gebruikt, denk ik. Ja. Nou, dus Dani van de IVN, die weet er alles van. Want dat is ook natuur. Maar die vaten, belangrijk, hè? Als je een beetje zelf wilt reguleren hoe het gaat in je tuin, dan kun je best een vat gebruiken. Ja, het is een heel goed idee om een regenton te gebruiken. Vooral omdat er valt veel regen. En het is een mooie manier om dat ook in je tuin te gebruiken. En soms beter dan het gebruiken van leidingwater. Want? Leidingwater, het wordt telkens schaarser en vooral ook leidingwater is veel kalkrijker en regenwater is wat zuurder, dus voor de planten ook wat beter om te doen. En zonde om het niet te gebruiken, toch? En ook makkelijk aansluiten, hè? Je zaagt die pijp door, koppelstukje en huppakee. Ja, zeker. En wat handig kan zijn is een koppelstuk met nog een filter in ieder geval, zodat je geen bladafval en dat soort dingen erin krijgt. En verder is belangrijk, wat veel mensen, het nadeel van een regenton voor veel mensen, dat ze denken muggen en wat als die overstroomt. Nou ja, er zijn twee belangrijke dingen voor. Eén is een overstortkoppeling, dus dat als die vol loopt, dan loopt de rest gewoon in de regenpijp. En het andere is altijd goed de deksel dicht houden, zodat er geen muggen bij kunnen komen. Het is ook een andere tuinbeleving, hè, zo'n ton. Ik bedoel... Een beetje landelijke gevoel, toch? Ja, ik voel denk ik een beetje ambachtelijk ook. In plaats van onder je keukenkraan vullen met een gietertje en naar buiten gaan. Maar gewoon lekker hier vanuit je regenton. En inderdaad, hè, het komt gewoon van buiten af. Je kan het mooie, zolang de ton vol zit, kan je vullen en gaan. Ja. En als dit zo een beetje blijft walmen. Ja, het is echt, inderdaad, het is een heel mooi rustiek gevoel. Ja.
gaan wel hard nu. Ja, heb je gekeken bij Jan hoe het daarvoor staat? Ja, die zijn ook goed onderweg, zeg ik al. Ik denk beter onderweg, of niet? Ja, dat denk ik. Kom even onder, zei je al. Ja, hoort er ook allemaal bij. Hè? Soms heb je eventjes wat water uit de hemel. En we zijn bezig om de afwatering goed op orde te krijgen. Dus eigenlijk is dat een soort stresstest nu. Afronden. Het is de eerste die klaar is. Ja. Ja. Het ging vrij vlot, hè, nou, toen ze eenmaal begonnen waren. Ja, je loopt nou heel mooi in eigenlijk de pas met de rest. Dat is eigenlijk de straat die we hebben aangepakt. Ja. En je hebt je buren een keer gezien, hè? Ja, het is sowieso een leuke manier om elkaar beter te leren kennen. Ja, zeker. Ja. Nou, nog even wachten tot het droog is. Ja, en wat het eindresultaat is over een jaar. Ja. Nou, hou het bij, hè? Zeker, gaan we doen. Dan moet je toch in de tuin van de concurrent aan de slag. Ja, inderdaad. Nou ja, we hebben allemaal hetzelfde doel en het moet wel afkomen natuurlijk. Die mensen moeten allemaal een mooie tuin hebben. Dus. Ja, daar komt een van die noeste werkers hier in Duiven. Ja, de Jonkentstraat. Het is klaar. Ja, het is netjes. Het is goed gegaan. Ja. Hard moeten werken, maar klaar voor ons geld. Alles. Ja. Absoluut. En er is wat gebeurd, hè, als je voor en na kijkt. Ja, veel tegels eruit gehaald. Mooi, hè? Ja, heel mooi voor me. Nou, het is ongelooflijk wat hier gebeurd is, Damien. Ja. Dus, het gras dat werkt altijd als het tierenlier. Zeker, zeker. Dit was allemaal grind. Ja. Het is een echte tuin, hè, nu. Ja, het is een hele bijzondere voortuin, om zo maar te zeggen. Ja? Het is toch gigantisch mooi als je zo'n voortuin hebt, zo groot. Ja. Jammer dat je hem dan in eerste instantie vol flikkert met grind, maar daarna dus. Het is langzaam afwerken in Duiven, tuin voor tuin voor tuin. Aan de overkant wordt nog gewerkt. Hier zijn we klaar, Jeroen. Ongelooflijk. Ja, van grindbak naar groene wazen. 1, 2, 3, 4 met een beetje ruim tellen. 5 tuinen die lekker aan zijn gepakt. Ja, kijk goed, hè, zo dan. Nee, het is een heel ander gezicht. Ja. Kijk je ook anders naar de buren nu? Nee, dat is een goeie. We zijn wel weer wat meer tot elkaar gekomen, denk ik. Dat is ook leuk aan deze dag. Ja. Ja, ik ben heel blij. Kijk, willen we hebben blije mensen. We staan bij ons scorebord. We zijn nog steeds aan het werk in Duiven om de Jonkindstraat te vergroenen. Maar we hebben al wel een uitslag. Het is even afwerken. Kleine beetjes nog. En Damien die komt op. Op 54 vierkante meter steen. Daar staat het tegenover. Het is toch iedere keer weer even spannend. Ja. Ja. 46. Ja, je hebt het niet gehaald qua stenen. Ja, de mensen hebben elkaar hier leren kennen. We hadden wel slecht weer op het laatst van de dag. En we hebben keihard moeten werken, maar toch blij met z'n allen. En jullie ook, tevreden? Ja, zeker. Het weer liet nog een beetje te wensen over op een moment. Maar voor de rest, we hebben echt keihard gewerkt. En het resultaat mag er echt wel zijn. Ja, echt toch? Ja, het wordt wel heel mooi. Ja. Heel mooi.
Ga naar gld.nl/groenstestraat voor tuintips en ook om de uitzendingen terug te kijken. Is dit wat je wil? Ja. Ja, ja, zeker. Ja, ja. Ja, jullie hebben allebei keihard meegewerkt ook. Ja, dat is te zien. Ja. We hebben de stenen eigenlijk weer opnieuw gebruikt en een hoop weggedaan. Ja. Jullie gaan zitten denk ik op de bank even. Zeker. Ja. Ja. Ja, niet voordat we de harde werkers bedankt hebben allemaal. Want, ja. Ja, dat is echt grandioos. Dan is het omvallen en genieten van je tuin. Zeker. Even. Heel erg blij mee. Ja. Ja, zoveel materiaal staat er dan, maar een hele dag hard werken in de tuin, hier in Duiven. Het leven van een tuinman of een hovenier gaat niet altijd over rozen, hè, zei jij? Zeker niet. Ja, wat brengt dan toch ook wel het geluk bij jullie? Ja, je ziet gewoon dat mensen worden gewoon enthousiaster van. Mensen willen gewoon buiten gaan werken, zelfs met regen, dat mensen gewoon kwamen. Ongelooflijk. Duiven de Jonkindstraat, we trekken verder naar Elst volgende week. Everything is so fine.